Beide ploegen treffen waar in het Oliva Sports Center, de tegenstander AA Gent op trainingskamp is. Bij Heerenveen zien we een soort spelers waarom die het gewoon wij in de basis stenen. Een van Harren, Rami Alhash, maakt het hier een flater en liet het mij een chintreffer in. AA Gent komt na een jelloeren op 1-0 door een doelpunt van Hugo Kuipers. Alhash levert het in en Gent komt op een vastsprong. Sjortek trainer Kees van Wonderen. De man van de 1-0, Hugo Kuipers, wordt ook de man van de 2-0. Hij creëert de bal bij de eerste peel en tikt hem voorbij keeper Xavier Maus. Ze komt AA Gent voor het skoft op 2-0. Dan wisselt het van Wonderen liefst 6 keer in het skoft. Een van de nieuwe spelers is Tibor Halilovic. En Heerenveen komt goed uit de startblokken, want dit is een mooi doelpunt. Technisch sterk van Sidney van Hooijdonk. Hij krijgt de bal van Pelle van Amersfoort. Van Amersfoort is waarom bij Heerenveen dat hij de oranje man zonder club ziet. Wij hebben natuurlijk een talent voor voetballen en ik denk dat je het net fietsen is, dat verleer je niet. Het is natuurlijk even wennen, maar ja, wat is wennen? Een paar trainingen denk ik dat je dat gevoel weer terugkrijgt elke week. Dag kreeg je gewoon meer zelfvertrouwen met de bal. Ja, ik denk dat dat belangrijk is in mijn situatie, dat je gewoon veel traint, veel werkt voor jezelf. En ja, ik merk nu al eigenlijk dat ik een van de jongens ben. Dan denk je, Heerenveen komt waarom in de wedstrijd, maar voortendaallijks daarna gaat het op een ei mis efterin. Tibor Halilovic rint hem zelfs verst voor het eigen goal en dat wordt afstraft door Ibrahim Salah. Het wordt dus voortendaallijks 3-1 voor AA Gent. In de slotseconden wordt het dan nog slimmer voor Heerenveen. De voorzet is van Jens Petter Hoge en die bal wordt afgemaakt door Malik Fofana. Heerenveen verliest met 4-1 van de Belgische nummer 5 en sluit het trainingskamp bezorgd met een nederlaag. Morgen reizigt het Heerenveen waarom en dan gaat de tarrieding verder in Nederland. We spelen nog een dubbele oefenwedstrijd tegen Excelsior en we spelen een oefenwedstrijd tegen Twente. Dus we hebben nog even en dat hebben we ook nodig. Maar we hebben eerst een mooie stap gezet onder geweldige omstandigheden. Dus we kunnen terugkijken op een goede kleine week.